Bij Amacro, wij houden ons bezig met recyclage. Dat is eigenlijk onze core business. Daar zijn we 35 jaar geleden mee gestart. En dan 6 jaar geleden zijn we gestart met bouwmaterialen. En daar zijn we nu eigenlijk begonnen met 2 maanden geleden een tweede vestiging op te starten eigenlijk. We zijn origineel gestart eigenlijk met Kforce als onze informatica-partner. We zijn bij hun eigenlijk in zee gegaan in het begin voor het Proximus gebeuren, voor dus alles van onze gsm, telefonie en dergelijke. Dat werd zeer goed opgevolgd. Dat was echt volledig in orde, korte lijnen. En ja, dan uiteindelijk hebben we dan de andere kant van hun leren kennen, waar ze dan ook informatica-partner zijn. Zelf werkten met die KMO in de cloud. En voor ons was dat toch wel een goede manier voor te zeggen van we kunnen onze kostenstructuur een beetje op punt houden. Geen dure servers meer. Ja, dat is eigenlijk een heel pak zorgen dat voor ons wegvalt. Het is ook een heel pak veiliger. Bij Kforce zijn wij een partner, dus aan de bron. Dus Kforce bestaat meer dan 20 jaar ondertussen. En aan de bron effectief helemaal ontstaan vanuit puur IT. KMO in de cloud is echt ons product dat is ons topproduct, laat mij zo zeggen, dat wij gaan positioneren bij klanten die dat juist op zoek zijn naar een totaaloplossing die een gemoedsrust biedt. We hebben KMO in de cloud zeker voor hun zeer interessant gevonden door het feit dat ze ten eerste op verschillende vestigingen geplaatst zijn. Dus er is ook veel rotatie van medewerkers die zowel in verschillende bureaus gaan terechtkomen, waardoor het heel gemakkelijk was voor hun om hun ganse omgeving terug te vinden, ganse configuraties en programma's en instellingen. Hier is het echt een totaal package, zowel op infrastructuur, netwerk, beveiliging en het backup virusverhaal. Dus gans die package wordt eigenlijk ingebouwd eigenlijk. Wij bieden eigenlijk WatchGuard aan omdat dat ons hoofdproduct is. Wij hebben ook gekozen binnen Kforce om voor één type product te gaan kiezen, zodanig dat wij daarin kunnen specialiseren in de knowledge ervan, ook de ganse helpdesk team erachter die daar ook in gespecialiseerd is en gecertificeerd zijn. We hebben ook WatchGuard gebruikt omdat we dus met die multisites heel gemakkelijk samen konden verbinden. Ook voor veiligheid, die zeer hoog gewaardeerd is, zeker voor de KMO-markt, is dat zeker het beste product die aangeraden is. Dus wij zijn nu al een aantal jaren dat Clearmedia voor ons een strategische partner is. En die strategische partnership, die breidt enkel maar uit en wij zijn zeer tevreden met die samenwerking. Ook omdat zij staan voor dezelfde waarden als Kforce. Dat is de reactiviteit, de bereikbaarheid van die mensen en ook is volledig hun data warehousing ook in België gevestigd. Wat dat ook absoluut een meerwaarde is naar onze klanten voor opnieuw die gemoedsrust. Oké, mijn data is niet enkel safe, maar wordt ook gewoon gewarehoused in België en niet ergens in India of op een andere meer exotische locatie. Het is effectief gewoon gehost ook in België.